Maar hoe komen jullie er eigenlijk bij om te gaan fuseren? Want dat hoort eigenlijk nog niet bij jullie leeftijd. Ik stel oude man als wij dat zijn doen, maar... Ja, raakt al een beetje verzadigd, ja, het bouwen. Het zit er niet meer echt, in het bloed van de gemiddelde Moeslander. Dat zie je ook al hier langs, ook al schoon gekwakt. Ja, ook al de fusie, ja, is dat hier de grond? Ja, het is niet, je doet het niet graag, maar ja, op een gegeven moment moet je eigenlijk aan toegeven. En, ja, en als we dan iets moesten kiezen, dan maar met die mannen van goede toe, is ook niet alles, maar... Ja. Toe maar. Ja, nou ja, je hebt gelijk ook. Hey, 55 jaar bestaan, ongetwijfeld al iets van gehoord. Groot feest op het op Europaplein in juni. Wat moeten wij voor jullie doen om daar een mooi feestje van te maken? 55 jaar bestaan. Ja, één grote tent, met z'n allen bij elkaar. We hadden er al heel veel meer zeggen en dan komt dat denk ik wel goed. Gewoon een tent en ook nog iets in de tent? Ja, veel bier. Veel bier. Een beetje muziek? Een beetje muziek. Een goede band of een goede DJ, ik maak geluid. Ja. Als het maar geluid maakt. Ja, als het maar geluid maakt, dat vind ik een goeie. Chef, kan nog speciale wensen? Blote tieten, altijd mooi. Blote tieten is wederom genoteerd. Smerpen. Ga je ook nog iets? Nee, ik vind je een beetje smerpen. De Rolfse hertjes, de herbeoordeling van de gemeente Eindhoven. Als ze deze overwens houden, Moeslander uit de handen van Os. Ik zeg, de tijd gaat nu in. En er wordt hier gelast, er wordt hier gevormd. Je ziet het lekker nergens op, maar ze plakken het goed dicht. Ja, er wordt hard geplakt. Ja, die is helemaal wit. Wit, goed schilderen, goed schilderen. Goed schilderen, heel goed. Zo blauw als een tientje wordt hij, maar heel goed. Ja, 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 ja. Die is mooi geschilderd. Stop de tijd. Nou, ik zeg, een prachtig cupje en we zijn... We zijn weer klaar. Ze zullen wel winnen. Ja, dat is wel een schone kop, hè? Dat is wel een schone kop, ja. Maar oh, als je niet wint, dan is het helemaal voor niks geweest.
Thank you.